Goedemiddag. Luc. Ja, lekker hè? Goedemiddag samen. De lucht van Leer en Lien. Dag Bas. Hallo. Met wie heb ik het genoegen? Jo Zende. Jo Zende. Ja. Goh, Jo, dit is... Hoi. Zo komt ze nimmer tegen. Nee, dat is echt nog zeldzaam het weer hè. Ja, en toen reden we hier langs en toen reden we even terug, want we zogen het in de gauwigheid niet. Ik ga je wel de kinderscheunkjes zien staan. Oh ja. Ja. Ja, en dan kijk ze hier naar binnen. Ja. En dan denk ze bij zichzelf van, oh, wat chic. Ja. Ja, we zitten nog gans het jurken zie je, dus ja. Ja. Wacht eens even. Dat is de verkeerde zender, joh. Ja, weet ik, dat is dat DAB-systeem. Chris, dat we allemaal zo ver maar goed zetten. Ja, zet hem maar even goed. Zo. Leuk. Ja. Je zag er wagen staan. Ik denk, hey, dat is te vaker. Ja, de buurvrouw die was ook al van bovenaf een klasje neer. Ja, we kijken eigenlijk al dag kijk van het programma. Dus ja. Volhal, hè? Ja, ja. Volhal. Ja. Hé, maar wanneer ben je hier begonnen? Nou, ik ben zelf in... mijn pap dat is hier begonnen in 1968. Toen woonde er nog boven... Wie is dat? Wat ben ik? Dat is de... Ja, ja. Oh, Ja, daar hou ik nog het... Kijk, hé, wat een man. Kijk wat een haardas hij vroeger. Maar die pap is begonnen in 68. In 68 is hij begonnen. Dat ze dat een heel goed jaar was. Ja. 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 Dus ook... Ja, toen kwam ik op de wereld. Dat is het, hè? Ja, Ja, ik vond dat persoonlijk een heel fijn jaar. Dan is het sowieso goed, ja, ja. En Ja. wanneer is het... Nou, ik heb het in 74 heb ik het overgenomen van mijn pap. Oeh. Gusta, kom eens Ja. kijken. Goeiedag. Goeiedag. Dag mevrouw. Bekende Gusta. mensen. Gusta. Ja, Hallo. ja, voor kikken je er daar geen. Oh, dus dan is dat niet, want dat zei Jo net ook, dus dan is dat niet gelogen. Nee, nee, nee. Maar ik Absoluut hou de niet. verkeerde zender opslaan nu. Dus, Op de radio. Ja, op de Maar radio, logisch. het is hem vergeven. Hé, maar dan heeft pap dat 6 jaar gedaan. Van 68 ja. tot 74. Ja. ja, dus gaan ze op zichzelf. Mijn pap, dat wordt zeg maar op de mijna tegenwerk, op de Emma. In Hoensbroek. En dat wordt dus zeg maar wie jong wordt eigenlijk, is Ja. hij binnen een van zijn begonnen. Dat wordt al reeds schoenmaker. Dat is ze dus als leerling begonnen. En op een gegeven moment kwam dus, toen wordt het oorlog in 40. En ja, toen zongen voor de keus door Moosevoet. En ja, toen konden we naar de mijn, want dan hoefden ze niet zeg maar, naar Duitsland te gaan. En zodoende is ze op de mijn gebleven. Toen wordt de oorlog voorbij. En toen wilden we weer terug naar het vak in en zagte de oude van hem van jong, daar heb ze nu vast werk. Blijft dat fijn? Ja, en zodoende is ze op de mijn gebleven. Maar dan is dat nou de hand, is dat toch weer, gaat gewoon kriebelen. Dan is ze zich het vakdiploma en alles gaan halen. En in 68 is ze dus de schoenmakerij begonnen. Toen woonde verboven nog op de Schalenbosweg, dat is een paar straat hier hogerop. En in 68 hebben mijn ouders dit huis gekocht. En dat is een verhier begonnen. Dus toen ben je echt van Termaar. Ik ben echt van Termaar, ja. Ik ben hier, zeg maar, geboren. Ja, dus... En ja. dich, Gustav, waar Ik ben je? ben van Klummen. Van Klummen. Dus in de kom Klummen Ja, kom ik vandaan. dus een steenworp hier Ja, vandaan. ja. Kilometer of 2, ja. Dus, Ja. En wie heb je elkaar leren kennen? Met carnaval. hier bij Keulen, of Klummen, Keulen. aan de kerk. Leuk. Ja. Dus toen wordt in welk jaar? 1970. Die vrouwen die lepelen daar altijd Die zo. leven Toen, allemaal, ja. Op, dat wordt zondags. Carnavalszondag. Carnavalszondag. Wat wordt er te doen bij Keulen? Carnavalsavond. Oké. Zeg maar Ja. dus met muziek en dat. En daar hebben we elkaar leren kennen. En ja, sindsdien zijn we samen. Dus. Ja. Chic. Ja, dat wordt En- zaterdag, dus als ze door. Dus zeg maar, Scholkebal vandaar met die. Scholkebal. Schalkebal. Dus ze ging ze verkleed naartoe, met een scholk. Met En een de mooiste scholk, die kreeg dus een prijs. Oh, wat leuk. Dat heb ik nog nooit gehuurd. Ja. Zo'n traditie. Harmonie, dus de Berghalm, die organiseerde dat. Maar wat grappig. Ja, Een wel leuk. scholkebal. Ja, een Schalkebal. schalkebal. Ik ken alleen nog de scholken die mijn oma vroeger aan had. Maar worden dan lui die ook een speciale scholk maken? Voor de, Ja. Een feestelijke Ja, scholk? ja. Of, Die Feestjes, mooie, schalk of die een... leuker, dat is de meerskant, mag dus op een prijs natuurlijk. Hè. Maar er worden dus uiteraard prachtige exemplaren bij.
En dat wordt op de zondag dan? Nee, op Nee, zaterdag. Op zaterdag, oké. Zaterdag. Dus daar is En geen toen, scholk aan ja. wie ze jou Nee, tegenkwam. want toen koos ik hem nog niet, dus het is zaterdag. En zondags, ja, toen, Ja, klopt. toen troffen we elkaar door. En ja, sindsdien, Ja, dat was Boempaaf? ja, ja. Wat leuk. Ja. Dus. Ja, maar nu in mei zijn we voor 50 jaar getrouwd. Ja. Oh, dus daar heb je niet heel veel gras over laten groeien. Nee, Dat we hebben... Nee. met 2 jaar Nee. wordt je... Ja. Ja. We hebben nu afgelopen in november. November. Hè? 16 november. Hè? Ja. Hebben we dus voor 50 jaar van de wet getrouwd. Burgemeester hier geweest, kopje koffie gedronken, stukje taart gegeten. Heel super gezellig. Burgemeester hier ook in de Ja. zaak geweest? Ja. Ja? Ja, binnen aan de tafel die is gezeten. Hele leuke Leuk. middag gehad. Ja. En toen hebben we dus hier met de drieën samen gaat foto's gemaakt. En die had dan ook op Facebook gezet. Was echt super. Was echt leuk gehad. Dat die lui er nog tijd van maken. Ja, echt. Dat deed Dat hij wel. was chic ja. toch, Ja. of niet? Ja, dat is echt, vind ik wel echt bijzonder wordt dat. Ja. Hey, nou is dit, want we komen hier net binnen en we zeiden van ja, dit is echt... Ja, zo zien er Ja. nog maar een huwpaar. Ja, Niet kom. alleen een ouderwetse schoestocht, maar ook immers die een werkplaats heeft, die er zo uitziet. Dat is toch fantastisch. Dit is gewoon het is een klein museumpje. Ja, ja. bijna. Ja, Ja, je stond ook met mijn spulletjes en zo gaat allemaal. Dus gaat ja, daar op de... gaat dingen is. Maar je zijn klanten geweest, die komen hier binnen en die verwonderden zich tot dit nog waar eigenlijk op die manier. Ja, weet je ook. Ja, en echt. En dan kroeg ze de vragen van, ja, uiteraard, wie lang zit je hier? En ja, nu werd ik heel vaak gevraagd van, je blijft toch nog wel gaan doen, hè? Ik zeg, voorlopig wel. Ik zeg, als de gezondheid het toeleert. Volgens mij is ze nog vet, of niet? Ik doe het graag en ik ken het nog goed allemaal aan. Dus, Die al best, als ik vroeg me. ik werd dit jaar 70. Oké. Je bent nog 69 tot de 16e mei. Hè? Ja, want wie zit het als ze zelfstandig is? Kent ze zichzelf dan op een gegeven moment pensioneren? Of, Ik zou dus nu kunnen stoppen. ja? We hebben beide zeg maar, de AOW nu. Een leuke aanvulling op die maandelijks, laten we eerlijk zien. Hè? Kijk, Ja. dat zijn mensen die zeggen van, oh, AOW, dat is er net veel mee. Ja. Maar als zelfstandige, hè, dat bedrag is je dan eens Precies. verdiend hebt met schoentjes maken, is dat dan een verhaal. Ja. Hè, dus we zijn er hartstikke blij mee samen. Hè? Wat heeft u altijd gedaan, Gustav? Ik heb bij Schunk gewerkt in Heilen. Dus dat is een groot warenhuis. En van daaruit ben ik naar de Rabobank gegaan, dus in Heerlen. Was ik goed met cijfertjes dan? Ja, ja. Oh, dus Du mag geen namen noemen, hè? ja, dat weet ik, dat weet ik. Dat zijn voor Ja, altijd gedaan. ja, Hè, dat zei ze helemaal Ja. van zo'n En, naam. Ja, misschien piept Jo het er wel uit. Ja, dat denk ik wel, dat Ja. dat gaat lukken. Hè. En toen zijn we in 73 zijn we getrouwd. En in 74 hebben we de zaak overgenomen. Ja, en toen ben ik gestopt dus met werken. Dus en dan ben ik hier. Dus Oké. Kinder? ja, 2. 2. Een zoon en een dochter. Ah. Hier soort en. Ja, van elk merk één. Elk merk één, Hey, ja. en, Ja. maar er zit dus geen schoester bij. Nee. Nee. Zoon die zit in de autobranche. En de dochter die zit in de financiële markt. Oké. Ja. Oh, die had dat van mama overgenomen. Ja, die Goed had met ja. cijfertjes. Ja. Ja, die tijdje had hij in de horeca wel gewerkt. En zo. Dat bevoel haar ook heel goed. Maar op het moment werkt ze bij Hogeschool Zuid. Oké. Maar ze zien nog wel allebei in de buurt. Ja. Ja. We wonen allebei in Voerendaal. Hebben ze zich een huisje gekocht. En Voelender. Ja, in Voelender. Hey, en is dit nou ook een beetje een soort herdenkingsplekje aan pap? Want ik zie, dat is toch niet een helm van pap geweest? Of Nee, wat? is niet Je hebt er een niet pap in de geweest. koele opgehaald? Nee, mijn pap is wel, wat ik zag, op de Emmer geweest, maar die is niet ondergronds geweest. Ah, oké. Die is bovengronds geweest, zeg maar in het vervoer van de kolen. Oké. Expeditie. Dus, Hey, en James Bond? Ja, vertel. Ja, we vertellen het. Ja, hele leuke films. Maar dat zijn dus beukjes. En die deed mijn zoon, die op een gegeven moment moest die voet. En die vond dat toch wel jammer. Ik denk, hey, die films die kent ze allemaal. En, Ja. niet dat ik een lezer ben, maar ik vond het toch jammer voor ze weg te doen. Dus dat zijn allemaal zo'n kleinigheid. Ja, ik moet eerlijk toegeven, verzamelen ken ik heel goed.
Ja? Ja. Ja, Gusta? Ja, zeker. Daar weet Gusta wel Af alles en van. toe nog halt zeggen, hè? Dus hij zal niet zo gauw iets voetwerpen? Nee, Nee? absoluut niet. Nee, Ik eerder het wegwerpen als weer. leuke deurtjes, leuke bakjes. Oh, dan ken ik dit met, dan ken ik dat met, dan ken ik zus in doen of zo in doen. Dus dat is, maar af en toe loopt dat wel eens een beetje de spuigaten in. Tot slot, is het nog een beetje, ja, de best dan formeel gepensioneerd, maar is het nog een beetje te doen? Is er nog aanloop? Nou, ik moet zeggen, het is, kijk, het is natuurlijk de eindweg voor de ander. Maar we merken wel heel goed dat de mensen dus zich een betere kwaliteit schoon kopen. En dan uiteraard zo, ja, het is maar extra gedaan, is tot te repareren. Dat weggooisysteem, zeg maar, alles aan niveau, dat is gelukkig een stuk minder geworden.